20 jaar op het podium. Dat is ook een hele tijd, hè, Susha. We kennen elkaar ook al lang. Weet je, wanneer ik het eerst van jou hoorde, dat was met Seven Singers en Horn. Vijf zangeressen waren dat. Vijf waren het, met Natalie Elstak. Ja. En hoe belangrijk is die geweest voor heel veel mensen? En ook voor jou in die tijd? Ja, voor mijn vorming is die van heel groot belang geweest. Ik ben eigenlijk eerder begonnen met avant-garde muziek. Eerst begonnen met de avant-garde muziek en pas later ben ik teruggegaan. In die zin is die ook heel belangrijk geweest. Maar was Natalie, behoorde dat tot de avant-garde muziek? Ja, vond ik wel, ja. Hij hield zich graag bezig met Schoenberg en wilde zelf ook stukken schrijven die wat afwijkend waren. Hij hield zich ook al met toonreeksen bezig. Ja. Maar ja, het was toch eigenlijk, ik heb het wel eens met Theo Louveni over gehad, een beetje gekruide noten schreef hij. Ja, maar hij was ook didacticus, was het, hè? Man die echt veel over wist te brengen. Maar dat deed hij eigenlijk tussen neus en lippen door. Ja. Hij hing het niet aan de grote klok, nee, eigenlijk. Ja, veel gebeurt in die tijd, maar nu, laat ik eerst maar even over die nieuwe cd van jou hebben, die heel mooi is. Eigen composities, eigen teksten, had je dat al eerder gedaan? Of is, wel eigen teksten op een paar stukken van Monk, Crabbescue with Man, bijvoorbeeld. Ja, dat is waar. En die staat ook op deze cd. Ik kon toch niet laten om hem er weer op te zetten. En ik maakte wel eigen liedjes, maar ik dacht altijd van ja, dat is te veel popachtig, het is geen jazz. Maar ja, in de jazz hebben ze altijd geput uit musicals en uit de populaire muziek. En met deze groep heb ik het gevoel dat ik dit soort stukken kan maar maken. Maar er zijn ook hele persoonlijke stukken op, hè? Hier op vertel eens eventjes. Nou, bijvoorbeeld het stuk net, dat is dus opgedragen aan mijn moeder. Die was muzikaal, hè? Je hebt me ooit een prachtig boekje toegestuurd. Ja, over pianotechniek. Ja, en ik moet kijken, daar kijk ik regelmatig in, want het helpt echt. Dus zij was pianodocent. Ja, en zij componeerde ook stukken. En dat stuk net, Song for Ma, dat begon ook met een stukje van haar uit een cellosonate. Het is een thema daaruit. En het was dus bedoeld voor cello en piano. En ze zei, zou je daar niet eens een liedje van kunnen maken? Dat zei ze 1 jaar of 10 geleden. En nou, zij is overleden 5 jaar geleden. En op een gegeven moment had ik het gevoel van, ik wil een stuk aan haar wijden. En toen dacht ik, weet je wat, ik zet dat stuk gewoon ervoor. Dan is het toch haar liedje. Oh, dat is dus die introductie inderdaad. Die introductie is van haar, Het is van haar, leuk. Ja. En dan komt mijn stuk, eigenlijk. Er staan allemaal stukken van jou op. Hoe werk jij? Ben jij iemand die eerst met de teksten begint en dan daarna... Soms krijg ik eerst een idee. Bijvoorbeeld Place of Silence, dat is ook zo'n stuk. Dat was echt eerst een idee van ik ga het daarover hebben. Dat vond ik dan heel erg belangrijk. En daarna heb ik de muziek gemaakt. Ik wilde dat Joods op de een of andere manier, dat het Joodse daarin tot uitdrukking kwam. Soms ben ik gewoon een beetje achter de... Ik ben altijd achter de piano bezig. Dan ben ik met akkoorden bezig, met ideeën. Ik neem tegenwoordig ook alles op. En luister er eigenlijk nooit meer naar. Maar dus het is een beetje een samenspel. En dan de rol van de klarinet in het ensemble. Heeft dat er ook mee te maken? Met jouw interesse misschien in Balkan of de klezmer? Balkan ook nog. En klezmer beide eigenlijk. Ik heb een keer... je hebt ook wel eens Albanese muziek in jouw programma gehad. Ja. En ik was op een gegeven moment, ook al heel lang geleden, op zoek naar muziek buiten Europa. Toen stuitte ik ook op een klarinet, een Albanese klarinet. En mijn broer en ik hadden alle twee iets van, dit is thuis. Dit is echt... we hebben een Sloveense grootvader. En dat is onzin natuurlijk, maar dat beantwoordde aan een bepaalde romantiek van ons. Toen was ik met die stukken van mezelf bezig. En toen had ik het gevoel van, ik wil daar graag een klarinet bij. Het kleurt prachtig, inderdaad. Ja, Michael Moore. Ja, niet eerst het beste, hè? Ja. Wat ga je nu zingen voor ons? Voordat ik jou eventjes zeg waar jij optreedt. Maar daar heb ik straks wel tijd voor als jij er naartoe loopt, hoop ik. Ik noem het altijd maar mijn relatief vrolijke stukje in 3/4 maat. Sun in the morning. Soms valt het mee en soms valt het tegen. Ga er naartoe, want anders kunnen we het niet eens helemaal uitdraaien. Dank je wel.